Yo, Gianan hier en welkom terug bij deze nieuwe video van F1 2020, My Team Career Mode, voor aflevering nummer 65 hier in de Verenigde Staten. Heb je de vorige aflevering in Japan gemist, zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. Daar haalden we het wereldkampioenschap bij de coureurs ook binnen, dus we zijn nu, ja, eigenlijk is het gewoon compleet. Beide kampioenschappen zijn al binnengehaald. Maar goed, ben jij nieuw met mijn kanaal? Abonneer voor meer wekelijkse F1 2020 My Team Career Mode content. Schakel ook een lekker belletje aan, zodat je geen enkele video meer van me mist. Like de video als jij hem leuk vond. Dislike me als jij hem niet leuk vond. Volg me ook even sociale media met gebruikersnaam in de beschrijving. En dan gaan we gewoon lekker door met de kwalificatie voor de grote prijs van de Verenigde Staten. Dan zijn we inmiddels aanbeland bij de kwalificatie. In Q1. Kijken wat dit gaat opleveren en opbrengen. Ik ben heel benieuwd. De concurrentie ziet er wel extreem snel uit. Voornamelijk George Russell blijkt hier extreem goed te zijn. Dus daar moeten wij voor op gaan passen. En misschien pakt hij wel pole position. En komen wij misschien als voorbeeld tekort op George Russell. De eerste bocht nemen we iets te wijd. We sneden daar ook iets te vroeg aan. En daardoor verprutsen we daarmee onze exit. Komen we aan bij de laatste paar bochten. Die nemen we wel heel erg goed. Waarschuwing voor de bochtafsnijding, maar het is een P1 met een 1.29.4. Dan zijn we inmiddels aanbeland bij Q2 volgens mij. Het heeft ook geregend en ik ben pas heel laat naar buiten gegaan om een run op de softbanden te doen, want de rest heeft allemaal een run op de intermediates al gedaan. Oh, wat doet Latifi daar? Latifi haalt ons gewoon even in. Ja, dat mag gewoon. We hebben er geen last van, maar wij moeten het dus doen met één run. De auto's, ja, voor mij hebben dan twee runs gedaan. Eentje op de intermediates en eentje op de droogweerbanden. We zijn inmiddels bij het einde van onze outlap van Q2. Alles vol open gooien. En dan gaan we kijken of wij door kunnen komen naar Q3. Het zou wel vet zijn als dat wel gebeurt met één run. Het is nog wat bewolkt, maar er komt geen regen meer aan. Dus dat is heel goed om te zien. S-secties nemen wij gewoon heel erg goed. Sainz naar P12 rijdt nog op de intermediate. Staat gewoon nog op de intermediate. Russell met een 1.29.2 naar de snelste tijd. Maar die pakken wij af. We staan dus P1 in Q2. We zijn aanbeland bij het laatste deel van de kwalificatie. Hier draait het dan om de pole position. Hopelijk pakken wij die dan ook. Maar wat ik net al zei, in Q1, Russell blijkt in bloedvorm te zijn. We moeten even kijken wat we met hem gaan doen aan het einde van dit seizoen. Of we nog een seizoen 6 gaan doen. Of dat ik het hiermee laat. Dat ligt eraan hoe ik met mijn stage zit en wanneer het F1-spel uitkomt. Terwijl we een track limits waarschuwing krijgen. We zitten paars in sector 1 neer. Einde van onze eerste snelle ronde in Q3. Beetje te wijd, maar dat geeft niks. Hier dan wel veel te wijd. Dat is wel erg. Maar pakken toch nog de pole position met een 1.28.4. Laatste deel van Q3 zit er alweer bijna op. Wij gaan ons voorbereiden voor onze laatste run in Q3. Om onze plek te verdedigen. Verstappen naar P2 pakt Russell. We doen het lekker rustig aan. Gooi je hier dan alles open. Ben ik ongeveer 50 seconden op de klok. Russell pakt de pole position van ons af met een 1.28.409.
Wij zitten helaas niet in verbetering. De kwalificatie zit erop. En ik ben bang dat Russell ons heeft verslagen in de kwalificatie. We krijgen ook nog een track limits waarschuwing. Dus ja, dat heeft helemaal geen zin. Dus zoeken wij maar de pitlane op. En dat betekent het einde verhaal voor ons. Wij starten niet op de eerste plek. Daar beginnen wij dus niet de race mee. Russell pakt ons in de kwalificatie. Wij starten dus vanaf P2. En dat is jammer. Ik had wel wat op beters gehoopt. Maar goed, hier kunnen wij wel iets aan doen. We hadden gewoon een betere tweede run moeten neerzetten. En dat hebben we gewoon niet gedaan. Russell was gewoon sneller geweest. Einde verhaal. Punt, komma, wat jij ook achteraan wil plakken. Het is wat het is. Helaas. De uitslag van de kwalificatie. Russell pakt dus de pole position. Wij dus naar P2 op 18.000ste. En Verstappen naar P3 op 57.000ste. Hamilton naar P4 op ruim 17e. En Kvyat is gewoon de eerste coureur die op 1,1 seconde wordt gezet op P5. Dus dat is een beetje verrassend. Maar goed, we gaan gewoon beginnen voor carrièreaflevering 65 hier in de Verenigde Staten. We starten aan de kortere kant van de baan. Dus misschien kunnen we George al pakken in de eerste bocht. Daar gaan we dan voor de grote prijs van Amerika. One of the fastest growing cities in the United States. The fabulous Austin in the great state of Texas. The circuit itself, 14 miles southeast of the city center and home to the US Grand Prix since 2012. The latest in a long list of iconic tracks to have that honor. We have 10 turns to the left and 10 to the right here at the fantastic Circuit of the Americas. Overtaking opportunities into turn 1 and 12 at this anti-clockwise 3.6 mile track. And we should see average lap speeds of around 126 miles per hour. A warm welcome to Anthony Davidson, who's beside me in the commentary box today. Let's talk about the Professor. They've had a fantastic campaign. It's been a wonderful year, and they come into this weekend's Grand Prix as a fully deserving champion. It really is well deserved. I wouldn't say it's been a faultless title challenge, but certainly one that has been consistent and well managed. Here's hoping they let off a bit of steam today and give us an exciting race. Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. George Russell will begin today's event from pole position, and the Professor completes the front row. Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Hamilton, Daniel Kvyat, and Leclerc, Gasly, Ocon, Norris, and Alexander Albon, Sainz, Perez, Lance Stroll, and Latifi. Magnussen, Vettel, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Louis Delatraz and Nobuharu Matsushita. De Vries, Giovinazzi, Eilert and Romain Grosjean sits at the back of the grid. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Now that we've got some points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish. Het doel is dus alweer een top 10 finish te behalen. Twee stopper, soft, medium, extra fuel meegenomen om hard te kunnen pushen. En gaan we gewoon beginnen voor carrièreaflevering 65 hier in de Verenigde Staten. De lampen gaan dus aan voor de grote prijs. Wij starten dus vanaf P2, onze teamgenoot op pole position. De lampen zijn uit en we zijn onderweg. En Russell knettelt ons gelijk af. Wij moeten een keuze maken en kiezen voor die binnenkant rem. Wat later dan George Russell blokkeert onze linker voorband. Ziet er een klein beetje door en duwen Russell daarbij. Verstappen heeft daarvan geprofiteerd. En wij hebben een waarschuwing gekregen vanwege het touchen met George Russell. En Russell verliest al gelijk twee plekken bij de start. Verstappen naar P2, Hamilton naar P4, Albon naar P5. En wij leiden dus alweer een grote prijs. Paars in sector 1. Dat is goed om te zien. En nu kunnen wij tempo gaan bepalen in de wedstrijd. En moeten misschien een aanval gaan weren van Max Verstappen. Want hij kan er ook wat van. Hij is ook heel snel in die Mercedes. Ziet een klein beetje door, maar dat verpest onze exit niet zo heel veel. Dus dat is alleen maar goed. De grote prijs zelf is niet zo lang. 28 ronden, dat vind ik wel meevallen. Dus dat is alleen maar goed. We zitten in ronde nummer 3 van de wedstrijd. Als Max Verstappen daar een aanval waagt, keek naar de binnenkant. Kijk nu naar die buitenkant en dat lukt niet. Hij moet nog even wachten. Maar wij moeten er hard voor gaan verdedigen. Onze DRS die doet het niet. We hebben een DRS-probleem.
Dus dat is nadelig voor ons. En alleen maar voordelig voor Max Verstappen. Of George Russell of Lewis Hamilton. We zitten in ronde nummer 5 van de wedstrijd als Max Verstappen. En daar nog een keer opnieuw probeert. Maar wij blokkeren hem. En hij kan niet aanvallen. Verstappen maakt het ons lastig. We hebben dan nu weer het voordeel dat de Ferrari motor sneller is dan de Mercedes motor. En Verstappen kan hier niet aanvallen. Nog steeds die DRS fout die maar niet weg wil gaan. We zitten in ronde nummer 6 en nu is die DRS fout verdwenen. Verstappen zit daar met een aanval, kijkt naar die buitenkant, raakt onze zijkant. Wij schieten daar door vanwege die tussen met Max. Hij heeft een linker voorvleugel beschadigd. En Verstappen heeft hier DRS, is er langs. En wij zijn doorverwezen naar P2, ook George Russell kan aanvallen. Wij zitten in de slipstream van Max Verstappen. Vallen hier aan die binnenkant, laten hem hier uitrollen. Toucheren Verstappen, Russell kan mee profiteren. En is naar P2 gegaan, zo doe je dat. Goed zo George. Ronde nummer 9 en daar vallen we dan George Russell aan, want hij had ons een ronde eerder al ingehaald. Misschien een klein beetje door. Russell kan terugkomen. Maar wij duwen hem daarbij. En Russell moet zich gewonnen geven. Verstappen is naar binnen gegaan. Vanwege die kapotte neus. Dus die rijdt nu achteraan in de wedstrijd. Leuk knokpartijtje om de leiding. Met Verstappen en Russell en mijzelf. Russell kan hier misschien aanvallen. Dat lukt, want hij kijkt naar de buitenkant. We maken een foutje. En Russell profiteert. Zit ernaast. Ja, die zit ernaast en is er voorbij. Russell aan de leiding in de grote prijs van Amerika in ronde nummer 9. Wij proberen hier terug te komen. Remmen wat later dan onze teamgenoot. En laten hem hier staan. Laten hem ook uitrollen. En Russell is weer doorverwezen naar P2. Mooi en boeiend gevecht. We zitten in ronde nummer 12 van de wedstrijd. Als wij naar binnen gaan, Russell is naar binnen gedoken en is naar die harde band gegaan. Een domme keuze, want hij had gewoon een paar ronden later naar binnen moeten duiken en dan voor die medium banden moeten gaan kiezen. Want nu wordt het een hels karwei om ervoor zorgen dat Russell een podium gaat pakken. Wij zijn dus in ieder geval naar binnen toe. Pitstop 2,6, kan wat sneller. We moeten een overcut zien te verdedigen van Alexander Albon. Want die is eerder naar binnen gegaan. En we komen mooi voor Alexander Albon weer de baan op. Dus eigenlijk virtueel van de leiding aan de leiding. Want Lance Stroll moet nog een keer naar binnen. En hopelijk kunnen we die al gelijk aanvallen in deze ronde. We remmen flink naar Lance Stroll toe. Die rijdt hier langzaam vanwege die versleten softbanden. Wij kijken naar de buitenkant. Een hele mooie soort klein gevechtje hier dan. Bijna wiel aan wiel gevecht. En hem heel mooi via die buitenkant gepasseerd. Zo doe je dat. Perfect gedaan. Heel mooi gedaan. En we rijden weer aan de leiding. Ik denk ook dat Lance Stroll naar binnen gaat. Want we rijden al een seconde van hem weg. Dat is voordelig voor ons. Want Albon wordt daar opgehouden en Lance Stroll duikt naar binnen in ronde nummer 14 van de wedstrijd. We zitten in ronde nummer 19 van de wedstrijd. Albon rijdt nog steeds op die minibanden, nog steeds op P2, Hamilton naar P3, Gasly naar 4, Kvyat naar 5. En waar is George Russell? Die rijdt op P6. Ik weet niet of ik dat goed zeg, maar helaas dus niet naar het podium George Russell. Hopelijk kan hij dat nog omzetten. We zitten in ronde nummer 20 van de wedstrijd. Als het daar geel is. Een Renault rijdt daar langzaam. Dat is volgens mij Louis Deletras. Die gaat uitvallen in de wedstrijd. Louis Deletras. Ja, we krijgen ook een bevestiging. Louis Deletras uitgevallen in de wedstrijd. De eerste uitvaller tot nu toe. Een best wel een laatkomertje. Maar goed, daar kunnen wij niks aan doen. We zitten in ronde nummer 21 van de wedstrijd. Het is daar de schil. De Letras heeft hem daar dus geparkeerd aan de linkerkant.
en hij is dus de eerste uitvaller van de dag. Nog 7 ronden te gaan en dan zit deze grote prijs er alweer op. Gasly heeft een probleem, terwijl wij de snelste race konden noteren met een 1.32.5. Gasly heeft een probleem. Nou, dat boeit ons eigenlijk helemaal niks, want Gasly kan ons niet bedreigen. Wij hebben gewoon een voorsprong van 26 seconden naar Gasly toe, dus ja, dat zit wel goed. Wij rijden twee hazen voor mij. Dat is Callum Ilott en Romain Grosjean. We zitten in ronde nummer 27 van de wedstrijd. De laatste ronde gaat zo meteen in. En dan winnen wij alweer een grote prijs in seizoen 5. Gewoon tot nu toe alle grote prijzen gewonnen. Dat is wel heel knap. Dat is heel dominant. Ik kan je ook alvast verklappen. Voor seizoen 6 komt er een regulatieverandering aan. En wij hebben denk ik genoeg resource punten om alles te kunnen bedekken. Dus dat niet wordt verspild tijdens de regulatieverandering. Dus ga er maar vanuit dat wij in seizoen 6 ook een dominante auto hebben. Zo niet, ja, dan is dat mijn probleem. Dan had ik maar dingen moeten gaan sparen. Maar ja, de R&D punten is gewoon extreem veel. Romain Grosjean, wat doe je daar? Je liet me daar even schrikken. Romain Grosjean. Die ging daar in één keer van zijn gas af. In het midden van de baan. Dat is zo dom. Callum Ilott doet het wel heel goed. Gaat voor mij mooi aan de kant. Maar Grosjean, ik weet niet wat je aan het doen bent. Een heel raar moment. Maar goed, niks beschadigd. Terug naar mijn verhaal. Regulatieverandering gaat dus in seizoen 6 plaatsvinden. Als wij die nog gaan doen. Ik denk dat dat wel een kort seizoen wordt vanwege F21-21 die eigenlijk bijna uit is. Komt volgens mij in juli volgens mij uit. Het is al begin mei, dus nog een maandje wachten ongeveer. Of twee. Dus ik moet even kijken of het me dat waard is. Of ik seizoen 6 ook ga uploaden. Maak eerst deze overwinning weer mooi vieren aan mijn kant van de garage. Jammer van George Russell. Dat vind ik jammer. Van de pole position is hij nu naar een plek waar hij niet hoort te zijn. En Russell moet het wel gaan zien te verbeteren. Anders is zijn stoeltje niet veilig. Maar goed, deze overwinning is dus alweer binnen. En dan gaan we ons opmaken voor de volgende aflevering in Mexico. And with that, another year of Formula One draws to a close. And a new World Drivers' Champion is declared. Another entry added to that prestigious list of the sport's most incredible drivers. That's a spectacular victory then, and with it, the championship is secure. It's been a magnificent season, and they thoroughly deserve the cheers of the crowd here today. Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today? I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs. And that's allowed them to get the best out of the car, to maximize the strategy, and to stay out of trouble. The faces on our top three look so incredibly happy as they make their way up to the podium. A much deserved victory and a brilliant performance from them all. Nou, hierbij dan dus de uitslag. Wij winnen dus de wedstrijd, pakken niet het snelste resultaatpunt van Verstappen, pakt hij van ons af. Albon naar P2, Hamilton naar P3, Gasly naar P4, Kvyat 5 en Russell helaas naar P6. Dat is jammer. Constructeurskampioenschap is gewoon binnen. Red Bull klimt richting een positie wat ik nu nog niet aan jullie kan laten zien. Constructeurskampioenschap. Red Bull na klim naar P6 en drijverskampioenschap is gewoon allang beslist. Maar goed, deze aflevering zit al voor op mensen. Ik hoop dat je genoten hebt. Heb je genoten, bedoel dan zeker met een like. Ben jij nieuw op mijn kanaal? Abonneer dan voor meer wekelijkse F21 My Team Career Mode content. Schakel ook gelijk een belletje aan, zodat je geen enkele video meer van me mist. Like de video als jij hem leuk vond. Dislike hem als jij hem niet leuk vond. Volg me ook even op sociale media. Mijn gebruikersnaam staat in de beschrijving. Dit was de journal mensen.
Tot de volgende keer bij F1 2020 Mighty Career Mode. Gaan we verder in Mexico.